De ministerraad heeft gesproken over de aanwijzing die was voorgesteld door het College voor Financieel Toezicht voor Aruba. En de Rijksministerraad heeft besloten om die aanwijzing niet te geven. En dat komt vooral omdat Aruba in de afgelopen tijd de begroting voor 2022 heeft aangepast. Waardoor die gewoon weer aan de vereisten voldoet. En dat is natuurlijk heel goed en verheugend. Daarom hoefden we die aanwijzing ook niet te geven. Maar ik denk dat het heel belangrijk ook is dat dat natuurlijk helpt. Omdat wat het college beoogt is natuurlijk vooral ook te zorgen dat de staatsfinanciën op orde komen. En dat is natuurlijk voor iedereen, alle inwoners van Aruba van groot belang. Want ja, als je te veel schulden hebt, dan heb je geen mogelijkheden om te investeren in onderwijs of in het aanpakken van armoede of gezondheidszorg. En dat is eigenlijk het belangrijkste besluit wat we hebben genomen. Een tweede punt waar we over gesproken hebben, maar waar de landen ook nog verder over gaan praten, is over de klimaatconferentie die over een paar weken is in Sharm el-Sheikh, de wereldwijde klimaatconferentie. En we hebben het gehad over de inbreng van de eilanden, die toch als zeer bijzonder gebied dat ook bedreigd wordt door de klimaatverandering. Over wat onze minister Jette dan mee gaat nemen daar naartoe om namens de eilanden ook te bespreken. En dat gaat natuurlijk over wat heeft het klimaat voor effect en wat zou je eraan moeten doen om het klimaatprobleem aan te pakken. Om terug te komen op de financiën, zijn daar verbeterpunten aangekaart? Nou ja, we hebben het gehad, dat is de begroting 2022. Ja, dat is natuurlijk al een begroting die bijna klaar is, want we zijn al aan het eind van het jaar. Maar waar we het over gehad hebben, vooral ook is over het volgend jaar, voor 2023. Want dan is het van belang natuurlijk dat de noodzakelijke hervormingen worden doorgevoerd. Opnieuw om te zorgen dat er schulden van het land naar beneden gaan, dat er een begrotingsoverschot is en dat er daarmee ruimte ontstaat om te investeren in nieuwe ontwikkelingen. Want ja, als je schulden hebt, dan moet je die afbetalen en je moet ook nog rente betalen. En al dat geld kun je natuurlijk niet investeren in het land zelf. En daarover hebben we afgesproken dat Aruba moet voldoen aan de vereisten van 1% overschot op de begroting. En we hebben ook besproken dat het noodzakelijk is om goed financieel toezicht te hebben via de Rijkswet. Een Rijkswet die nu in de maak is. En dat we daar ook over met elkaar in de komende tijd verdere afspraken moeten maken.